Hoppa, daar komt we. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ja, eerst hoor het dit en toen hoor het weer dat. 's Morgens word ik wakker, wie immer ganz gewoon. Op dinsdag even zou het of vandaag nog gaat gewoon doen. Maar op middagkop, ik wist het niet, het viel me echt niet in. Toen ging de telefoon niet goed, ik was niet op zin. Wat is er dan, wat is dat? Wie kon zich dat vergeten, man, het is vastenavond, stemming in de boel. Allemaal! Ja, wat wordt het dan nu? Ja, wat wordt het dan nu? Ik hoor van de wat wordt het dan nu? Ja, wat wordt het dan nu? Maar wat scheelt dat nu? Ik ben een vaste avond toe. En over die handjes. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ja, eerst hoor het dit en toen hoor het weer dat. Ik wou een rondje geven, geen geld meer in de tas. Wel toen ik dan getjenen, wat mijn broek ligt in de was. Toen keek zijn zakjes toe, hoe rijdt op het hoofd toch vandaag? Ik weet het niet, ik snap het niet, dat is een goeie vraag. En iedereen heeft toen in kwaad. Hier rent het land toe met zijn fjeske, 44 van jou. Dank u wel.